Hey allemaal, welkom terug. Het is weer tijd voor een nieuwe review bij Thomas Opent. En vandaag doen we dat met een gosse. Beter gezegd, dit doen we met Magic Rock Brewing Amacene Mexicano gosse. Wat is nou een gosse? Gosse is van oorsprong een Duitse bierstijl die eigenlijk is uitgestorven. De echte gosse wordt niet meer gemaakt. Het was net als lambiek, een bier van spontane gisting, waardoor het inderdaad een zuurige kwaliteit kreeg. En had ook vaak een ziltige, zoutige smaak. Wat mineralig, niet zozeer ziltig. Ziltig is meer zee, echt zoutig. En mineralige smaak. En zoals ik al zei, het wordt eigenlijk nergens meer gebrouwen tegenwoordig in de oorspronkelijke stijl. Het is wel weer een beetje een nieuw leven ingeblazen door verschillende brouwerijen. En wordt niet meer met spontane gisting gedaan. De zurige kwaliteiten komen door melkzuren. En vaak worden de bieren ook gebrouwen met bijzondere toevoegingen. En in dit geval van deze Amacene Mexicano. Die trouwens, even zoeken, waar stond het nou? Ik had het net nog ergens. 5,8% alcohol. Gebrouwen met limoen, hibiscus, tamarine, gedroogde ancho, pasilla en mulatto chili en met kaneel. De souring culture, ja, hoe moet je dat op zijn Nederlands zeggen, is L'Aliment el Plantarum. Voor degenen die dat interessant vinden, het zegt mij echt helemaal niks, maar sommige mensen vinden dat misschien wel heel bijzonder. Nou, Magic Rock is een brouwerij uit Groot-Brittannië. Bekend om een paar hele mooie IPA's, waaronder een Cannonball. En maken ook een paar hele lekkere stouts, die we ook nog wel een keer gaan reviewen hier. We gaan het deze keer eerst even houden op deze mooie gossen. Dus we pakken een glas erbij. Daar staat hij. En we gaan het bier openen. We gaan eens kijken wat het doet. Wauw, zo. Oké, daar sta ik heel erg van te kijken, van die kleur. Dat had ik absoluut niet verwacht. Een bijna smaragdkleur. Heel bijzonder. Ik verwacht met een beetje een licht rozige kop, waarvan ik ook geen verwachting had dat die heel lang zou blijven. Gosses, net zoals heel veel zuurbieren, hebben de neiging waarvan de schuimkraag heel snel weer wegtrekt. Ik zal hem eens even dichterbij houden. Zoals je kunt zien, ja, de kleur verandert nou, de belichting verandert nu een heel klein beetje. Maar zoals je kunt zien, een hele bijzondere lichtrode, rozige, grapefruitachtige kleur. Heel bijzonder. Ik vind hem ontzettend mooi om te zien. We gaan eens even kijken wat hij in de neus doet. Nou, je ruikt echt meteen het mineralige. Dat komt inderdaad naar voren. Een prikkeling van de chili. De limoen komt heel sterk naar voren. Hint van kaneel, niet heel sterk. Ja, zoutig. Je ruikt het zoutige ook heel sterk. En een licht bloemige geur. Fruitig. Nou, ik ben heel benieuwd wat deze in de smaak gaat doen. Oh, wauw. Ja, dat is erg lekker. De kaneel is sterker dan ik verwacht had, maar niet overweldigend. Het is heel mooi in balans. Het geeft inderdaad een beetje die earthy tonen, grondtonen mee. Erg lekker. Limoen geeft een heel mooi verfrissend karakter aan het papier. De chili is niet zo... Ik was bang dat het bier scherp zou zijn. Daar heb ik zelf geen problemen mee. Ik ben gek op chili. Sambal, sriracha, geef me maar. Rabietpepertjes, heerlijk. Dus ik had een klein beetje een angst dat het bier heel pittig zou zijn. En niet omdat ik het nou niet lekker vind, maar omdat het bier wel in balans moet blijven.
Maar de balans is zeer hun. Het heeft een heel kleine hint van een beetje, het kleine scherpe karakter dat naar boven komt. Maar heel, heel subtiel. Ja, wat een fantastisch lekker bier dit. Ongelooflijk. De kleur, de smaak, de geur, de finish, al met al een toppertje. Moet hem even een score geven. Ik geef hem 88. 88 tussen de 0 en 100. Ik vind het gewoon fantastisch lekker bier. Magic Rock weet gewoon wat ze doen. Mooi balans, fris, beetje zoutig, mooi zuurtje. Hinten van kaneel en een chili. Perfect. Wil je eens een keer anders proberen? Ga hem opzoeken. De Amacena Mexicano van Magic Rock Brewing. Hey, dat was het weer voor deze review. Abonneer op mijn pagina. Klik op like voor deze video. Je kan me terugvinden op Instagram, Facebook en Untappd. Ja, dat was het voor deze keer, jongens. Tot de volgende keer. Proost!